Anome, anomio, anomiadida. Expeditie. Ik ben ook Laia Verwij en namens Mi Agida is de boodschap aan de vooravond van 158 jaar afschaffing van de slavernij meer een oproep naar de zwarte beschaving. Een oproep om nu meer dan ooit te werken aan conserveren en vastleggen van onze cultuur. Dat de positieve trend die zich de afgelopen tijd weerspiegelt, waarbij veel als zwarte jongeren bewust op zoek gaan waar we vandaan komen, om zo ook te weten waar we naartoe gaan. Wij hebben helaas veel meegehad door middel van orale overdrachten. En daar moeten wij als huidige generatie verandering in brengen. Wij moeten ervoor zorgen dat we meer van onze cultuur erfgoed vastleggen voor de volgende generaties. Verder moeten we ons nu meer dan ooit inzetten dat onze cultuurelementen, waaronder onze muziek, de erkenning krijgt die het verdient. We moeten kijken naar de verdiencapaciteit van dat waar we zo goed in zijn. Nanga aboskopu disi me visu ala wan sweet man spasi.